Goedemorgen allemaal, welkom weer bij Os Leest voor Os. Een programma dat we in samenwerking maken met Boekhandel de Rijks en Dat is Os. Mijn naam is Peter van der Wijst, ik werk in de bibliotheek waar we nu ook zijn. Dan zou je dat niet zeggen, hè? Nee. Open haard op de achtergrond. En ja, zoals elke week hebben we ook weer een voorlezer. En die zit naast me, Mirjam van der Brink. Welkom. Dankjewel. In de Biep. Ja, mensen mochten weer raden wie er naast me zou zitten deze week. En het is geraden. En we hebben ook weer een winnaar. Volgens mij was ze ook online. Dus Monica Westerduin. Gefeliciteerd. Je hebt dit mooie orsje gewonnen. We gaan even kijken hoe het bij jou weer terechtkomt. Maar volgens mij komt dat wel goed. Straks hebben we ook weer een prijsvraag. Maar dat gaan we zo meteen verder over praten. Ja, mensen konden raden. Hè, wie jij bent. We hadden een cryptische omschrijving. Filmfanaat. En met wandelkuiten knipsen elke maand de kaartjes bij de Filmliga. Je bedoelt dan dat je altijd komt. Je woont een lid. Kom je dan lopend naar Os toe om dan de kaartjes te knippen? Of hoe? Nee. Ik heb een van mijn passies is film. Yeah. Maar ik hou ook heel erg veel van wandelen. Oh, zo. En ja. Ik ben verbonden aan de Filmliga Os. Ja. Dus ik knip één keer per maand. Soms. Nee, ik dacht, je komt dat wandelend naar Os toe en dan ben je allemaal moe en dan ga je hier de kaartjes. Maar je wandelt, maar je bent ook lid van de Filmliga. Ja. Daar gaan we zo meteen nog even over hebben, over de Filmliga. Dat doe ik even na het voorlezen, want het is ook wel een interessant verhaal natuurlijk. Oké, leuk. Even kijken, want jij hebt jij gaat het zo voorlezen. Je hebt een boek meegenomen van Biesheuvel, Maarten Biesheuvel. Ja. Dat heb je niet voor niks meegenomen. Nee. Waarom Maarten Biesheuvel? Een bekende naam natuurlijk uit de Nederlandse literatuur. Vorig jaar overleden trouwens, hè? Of een half jaar geleden overleden. In juli. Waarom Biesheuvel? Nou, ik had me dus opgegeven om hieraan deel te nemen, omdat ik lezen heel belangrijk vind. En dan ga je dus zoeken van welk boek, welk verhaal is geschikt. Dus ik had er al een paar de revue laten passeren. En toen kwam mijn man, die kwam met dit boek, dat stond bij ons in de boekenkast. En die zei, waarom lees je nou niks voor uit Biesheuvel? Ja. Dus ik ben eens gaan bladeren in dat boek en daar stond een verhaal in wat ik heel bijzonder vond. Er staan meer verhalen in die bijzonder zijn, maar eentje was heel bijzonder. Dus ik ben me daarin gaan verdiepen en toen bleek dat Biesheuvel ook heel actueel is op dit moment. Want zoals misschien bekend, afgelopen zondag is de Biesheuvelprijs is uitgereikt. Gewonnen door Mensje van Keulen. Mensje van Keulen, ja, helemaal van top. Ja, de Biesheuvelprijs is een prijs voor het beste korte verhaal, of de beste korte verhalenbundel van het jaar. Hè? Ja, klopt. En het is deze week ook de week van de korte verhalen. Ja, hè? Klopt. Dus dat komt heel mooi uit. Daarnaast is het natuurlijk een van onze grote korte verhalenschrijvers. Dus ik vond persoonlijk ook dat hij wel eens weer wat aandacht mocht verdienen. Toen kwam mij te oren dat er vanaf april komt er ook weer een boekenprogramma komt op de televisie. Ja. Laat dat boekenprogramma nou heten Brommer op Zee. Ja, toevallig ook de titel van de bundel die je hebt meegenomen. Ja. Brommer op Zee, nieuwe boekenprogramma inderdaad. Even voor de mensen thuis. Thijs zet in de chat even een link naar het boekenprogramma. Hè? Of in ieder geval een soort filmpje. Aankondiging van het boekenprogramma. Nee. Het is een filmpje. Het is een filmpje over van Brommer op Zee. Precies. Ja. Dus, mensen die er willen zien, kunnen in de chat even op die link klikken. Straks natuurlijk, niet nu, hè? Want dat, nu moeten ze kijken. Precies. Maar het is in ieder geval een link naar Brommer op Zee, het titel van de bundel. Waarom zei je man trouwens, je moet iets van Biesheuvel lezen? Dan is hij groot fan van Biesheuvel of liefhebber? Nou, mijn man die heeft vroeger alles gelezen wat los en vast zat. Ja. En dit heeft heel veel indruk op hem gemaakt. En nu op mij ook. Dus hij heeft het op mij overgebracht. En het is natuurlijk een van de grote schrijvers in ons land die toch een beetje in de vergetelhoek terecht zijn gegaan. Ja, dat klopt. Ja, want waarom moet hij nog steeds gelezen worden, vind je dan?
Het is zo actueel. Het is, ik vind het echt. En vooral het verhaal wat ik dadelijk voor ga lezen. Ja, het is ook hilarisch. Het past gewoon ook nog in deze tijd. Dus vandaar dat ik denk, hij mag weer uit de kast gehaald worden. Ja, ik denk dat hij bij menigeen nog in de boekenkast zal staan. Ja. En ik weet niet of jullie dit ook in de bibliotheek hebben. Nou, ik wou net zeggen, ik zou het niet eens weten. Maar dat kan niet anders, hè. Dat moet wel. Ja. Dus de grote namen die gaan we natuurlijk niet uit de kast halen. Nee. Dus ik ga straks even zoeken. En mag ik misschien nog even aanvullen? Ja. Want ook in de Volkskrant stond ook afgelopen zaterdag een artikel van Matthijs van Nieuwkerk. Die heeft ook tegenwoordig, geeft hij wat... hij heeft een boekenrubriek op zaterdag. Ja. En die had het ook over Biesheuvel. Als... Dat is maar niet meer toevallig dan, hè? Ja, dat is wel heel toevallig, hè? En Matthijs die zei wel een daverende schrijver. Dus denk van, Dit... Nou, dan gaan we nu ontdekken of het een daverende schrijver is. Jij gaat een stukje voorlezen. Succes. Dankjewel. Bij het voorlezen. Veel plezier voor de mensen thuis natuurlijk bij het voorlezen. En het podium is voor jou. Dus succes. Ja, dankjewel. Brommer op zee. Isaac stond al uren op het achterdek. Hij was een aardige, maar een beetje vreemde jongen. Als hij aan boord werkte, verlangde hij naar een baantje aan de wal. En als hij op kantoor zat, verlangde hij naar de zee. Hij kon de saaie eentonigheid van het walbestaan niet verdragen. En geld om zeereizen te maken had hij niet. Maar als hij in de hoedanigheid van enig willekeurig bemanningslid, haakjes openen, brildrager, dus altijd ketelbink, mesbediende of officiersbediende, nooit matroos, laat staan stuurman, zijn grote droom, haakjes sluiten, op een schip was, dan had hij te maken met het ruwe gebral van matrozen, die kaarten met het mes op tafel. En die elkaar en Isaac uitscholden voor alles wat mooi en lelijk was. Isaac hoorde er nooit echt bij. Op een schip paste hij nog het minst in de gemeenschap. Nog minder dan in de haven. In de bottelarij of op de fabriek en kantoor. En juist op een schip dacht hij steeds weer de ware romantiek te kunnen vinden. Als het werk gedaan was, kon je hem altijd op het achterdek vinden. Het was nu al 2 uur na middernacht. Maar Isaac bleef staan, omdat het een maanheldere nacht was. Je kon alle bekende sterren van het zuidelijke halfrond duidelijk zien. En het gevaarlijk wit, bruisende stroefwater achter het schip, wie uren op een achterdek van een varend schip in volle zee heeft gestaan, weet dat schepen, bij nacht en ontij, overdag, in de regen of in de mist, in poolstreken of in de tropen, in grijs, groen of helderblauw water, altijd en altijd over een witte weg varen. Die weg loopt van de horizon naar de schroef. Een drenkeling die een kwartier later de baan kruist, ziet de weg niet meer. Er stond een heerlijke zoele wind. Als je goed keek, zag je inderdaad de horizon, of iets dichterbij, het lichtje van een wegloevend schip. Dat was Isaac een uur eerder geweest, recht op hem af was komen varen. Maar zoals blijken zal, de zintuigen kunnen ons bedriegen. Er zijn filosofen die beweren dat alles wat is, inbeelding is. En het tegendeel valt ook niet te bewijzen. Isaac voer op een wilde vaartschip en zag 's nachts nooit schepen. Hij dacht eraan hoe lang het nog zou duren voor hij weer thuis was. Hij keek naar de winches, de bolders, de trossen, de reling en de makkelijke stoel die hij voor zichzelf op het achterdek had neergezet. Op een gegeven moment zag Isaac het lichtje in de verte een bruske zwenking maken. Het leek een korte bocht op het water te beschrijven. En toen kwam het recht op hem af. Toen het alsmaar dichterbij kwam, was Isaac tot de slotsom gekomen
dat dit haast geen schip kon voorstellen of zijn. Aangezien het dermate onderhevig was aan de beweging der golven. En vooral omdat het steeds maar bij één lichtje bleef. Een schip met alleen één heklicht aan? Gevaarlijk! Toen het merkwaardig voertuig tot op een afstand van 200 vadem van Isaac was genaderd, zag hij dat het een brommer was. Voor het eerst in zijn leven gebeurde er iets met Isaac dat met recht merkwaardig was. Wat hij nu zag, zou iemand anders in zijn stoutste dromen nog niet durven dromen. Aanvankelijk was Isaac bang, maar tenslotte kon hij toch niet aannemen dat de nieuwe profeet of Messias zich aldus over de aarde zou bewegen. Hoewel de christenen beweren dat Jezus over water heeft gelopen. De brommer was Isaac nu een meter of 16 genaderd. Isaac stond te roepen en te zwaaien dat het een aard had. Maar hij vergat in zijn opwinding de touwladder uit te werpen. Hierop werd hij door de berijder van de bromfiets opmerkzaam gemaakt. De vreemde was, zoals uit de tongval bleek, een landgenoot van Isaac. Hij stuurde zijn brommer op een heel merkwaardig wijs en uiterst voorzichtig naar de touwladder toe. Op zijn brommer gezeten gedroeg hij zich tegenover de gladde scheepswand als een bokser die zijn tegenstander in de ring nog even aftast. Licht schudden met het bovenlichaam, trappelen met de voetjes en afwerende of juist agressieve gebaren met de armen maken. En toen sprong hij, hop, in één keer met brommer en al op de touwladder. Voorzichtig, voorzichtig, riep hij alsmaar. De man droeg een brilletje dat behoorlijk beslagen was en een pet waarvan de leren kleppen, die dienden om de ogen en de oren tegen zeewater te beschermen, ver uitstaken. De brommer was een normale brommer. Hij had geen speciale voorzieningen. Isaac hielp de man met het aan dek zetten van de brommer. De man zei, geef mij iets te eten. Isaac ging het halen. Hij merkte dat de matrozen en de stuurlui en de machinemannen al naar kooi waren. Toen Isaac terugkwam, vroeg hij aan de vreemde, waarom rijdt u op water? De man beweerde dat hij een record wilde vestigen. Hoe is het mogelijk dat u op het water rijden kan? Vroeg Isaac verbaasd. Dat is een kwestie van oefenen, zei de man. Ik ben begonnen met een speld op het water te leggen. Als je dat heel voorzichtig blijft doen, blijft hij drijven. Op de lange duur nam ik steeds wat zwaardere voorwerpen. Het was mij natuurlijk om mijn brommer te doen. En tenslotte reed ik mijn eerste schamelijke rondjes op de stadsvijver. Nu rijd ik over de hele wereld. Ik kom nergens aan land, maar omdat ik af en toe eten moet, rijd ik vaak naar een schip. Ik ga het liefst in het holst van de nacht. Dan ligt iedereen te slapen. De eerste keren ging ik bij vol daglicht naar de schepen toe. Maar toen zijn er mensen hodel de bodel geraakt. Eerst riepen ze dat dit het mooiste was wat ze in hun hele leven hadden meegemaakt. En vervolgens begonnen ze wartaal uit te slaan of ze werden gek. Ik ben van plan om 40.000 kilometer over zee af te leggen. Het mogen wel wat kilometertjes meer worden als ik de hele aardbol maar rond heb. Ik wil iets doen wat nog nooit iemand heeft gekund. Dat is altijd mijn ideaal geweest. Bent u nooit bang om te verdrinken? Vroeg Isaac. Wel, nee, antwoordde de man. Het is de wijze waarop men stuurt. Daar zit het hem in. En steeds voorzichtig gas bijgeven natuurlijk. En gas terugnemen. Een hoge golf bijvoorbeeld moet je nooit met de grote snelheid nemen. Anders wordt de zijkant van de banden nat. En als dat eenmaal gebeurd is, is het einde zoek.
Ja, dat begrijp ik, zei Isaac, die de man vol bewondering aankeek. De man zat zich werkelijk vol te vreten. Hij dronk ook veel melk en alcohol. Ten slotte vroeg hij om een flesje jodium, want daar had hij behoefte aan. Het was inmiddels een uur later geworden. En de man slingerde zijn brommer weer overboord en hing hem aan de touwladder. Toen nam hij afscheid van Isaac. Deze vroeg niet of het mogelijk was dat hij de rest van de tocht als bijrijder op de bromfiets meemaakte. Ik kan bijvoorbeeld de weg wijzen, want ik heb veel gevaren, besloot hij zijn vraag. Maar de man schoot in de lach. Je zou eerst jaren moeten oefenen, zei de man. Maar als ik per se wilde, nam ik je mee. Ik kan zo goed sturen en mijn handen nog zo ver oppompen dat het lukken zou, maar ik heb er geen zin in. Wat heb ik met jou te maken? Ik rij al maanden op zee. En de laatste week zou jij me plotseling bij me voegen. Wat zou dat voor zin hebben? Het is mij nu eenmaal om een eenmansrecord te doen. Ik kan de mensen bij het eindpunt toch niet uitleggen dat jij er pas op het laatst bent bijgekomen? Ik zou trouwens ontzettend mijn best moeten doen om de brommen met twee man rijdende te houden. En ik heb nog nooit geoefend met een tweede man. Weet ik veel wat voor onverwachte bewegingen jij kan maken? Het is zaak om als het ware luchtiger is over het water te dansen, ging de man voort. Heb je verstand van koorddansen? Vroeg hij. Isaac, die de zin van de vraag niet helemaal begreep, zei van nee. Nou, zei de man, je moet voortdurend met de bromfiets balanceren. En je moet je banden zo hoog mogelijk op de golven houden. Toen nam hij afscheid en daalde met zijn brommen de trap weer af. Isaac wilde de touwladder nog wat verstellen. Maar weer riep de man, en dit elke keer luid, voorzichtig, voorzichtig! Toen de man bij het water was gekomen, zette hij de motor hard aan, zodat de wielen in de lucht boven het water in het rond tolden. Af en toe hield de man de banden heel voorzichtig een beetje tegen het wateroppervlak aan. En op een gegeven moment sprong hij met een onverwachte beweging van de touwladder op de razende brommer, die met een noodgang wegspoot. Het werd al enigszins licht. Isaac voelde zich bedroefd. De brommer was binnen een kwartier over de horizon verdwenen. Isaac ging nog maar een uurtje naar bed. De volgende dag vertelde hij de marconist wat hij 's nachts had meegemaakt. Deze haalde zijn schouders op. En toen Isaac maar bleef aandringen, begon hij te lachen. Een uur later wist het hele schip dat Isaac 's nachts een man over het water had zien rijden. Iedereen lachte. Toen de dag voorbij was, had Isaac erg slaap. Maar voor hij naar bed ging, liep hij nog even naar het achterdek. De zon was juist ondergegaan. Het beloofde weer een fraaie nacht te worden. Het was nu iets bewolkter. Onwillekeurig begon Isaac de zee af te turen. Maar natuurlijk was de man op de brommer nergens meer te zien. Het huilen stond Isaac nader dan het lachen. Hij hoorde niet op de wal. Hij hoorde niet bij de bemanning. Hij hoorde zelfs niet bij de man van de brommer. Hij keek naar het bruisende, gevaarlijke schroefwater en naar de vogels die achter het schip aanvlogen. Hij had het gevoel dat hij een eenzaam man was. En langzamerhand kwam hij tot de ontdekking dat dit altijd wel zo zou blijven. Hij stak een sigaret op en begon een psalm te neuriën. Maar hij kon zijn eigen stem niet verstaan. Het was gaan waaien. En daarom kwam de schroef af en toe boven het water, die dan weer als een dolleman in het rond tolde, om met een zware dreun weer in het water terecht te komen. Isaac keek naar een van de zeevogels en wenste net als dat beest te kunnen vliegen en staan waar hij wilde. Hij wilde vliegen achter de schepen aan of ver weg over de horizon,
Zonder dat hij er zelf erg in had, begon hij de bewegingen van de vleugels der albatrossen in de lucht na te doen. De bootsman zag het toevallig. Hij giechelde, want hij zag dat Isaac stevig met zijn voeten op het dek stond. Zo, nou goed gedaan. Mooi. Mooi verhaal. Mooi verhaal, hè? Ja, ik heb even in onze catalogus gekeken. Dit boek hebben we niet in onze catalogus. We hebben wel heel veel van Biesheuvel. Dus voor mensen die nu toch denken, ik wil het wel eens lezen. Het is gewoon bij ons te reserveren. Maar ja, dit boek hebben we dan net niet. Jammer. Goed, dat is jammer, maar nog genoeg van Biesheuvel te ontdekken dan. Ja. Dus, je zei net, voordat je begon met voorlezen, al, je vindt lezen heel belangrijk. Ja. En hoe bedoel je dat? Nou ja, ik zeg altijd, als je leest, ben je nooit alleen. Ja. En lezen verrijkt je geest, het geeft je andere inzichten. Je kunt de hele wereld overreizen met boeken. Ja. Je kunt bij iedereen binnenkijken. Ik heb lezen altijd heel belangrijk gevonden. En dus eigenlijk al van kind af aan. Ik was 4 jaar, toen woonden wij in de binnenstad van Den Bosch. En bij ons om de hoek was de bibliotheek. Hey. En mijn moeder wilde wel eens van mij af. En dan stuurde ze me gewoon altijd naar de bibliotheek. En dan zei ze, ga jij maar naar de bibliotheek. Dus ja, ik ben eigenlijk al heel jong vast trouwe bezoeker van de bibliotheek geweest. Ja, en nog steeds En nog steeds. En lezen vind ik heerlijk. Wat lees je zelf graag dan? Het leukste om te lezen vind ik eigenlijk de debutanten. Dat vind ik altijd... En waarom juist de debutanten dan? Omdat die je zo enorm kunnen verrassen. Ja. Die ken je niet, dus dat is altijd spannend. Ja. Noem eens een goede debutant, de beste. De beste noem ik... Maar gaat het vooral om Nederlandse debutanten? Ja, ik hou heel erg van Nederlandse schrijvers. Ja. Mag ik het in de regio houden? Ja, graag. Want dat vind ik dan eigenlijk wel heel leuk. Ik vind Lieke Keeser. Ja, uit Megen. Uit Megen. Ja, waar je ook hebt gewoond. Ja, waar ik ook heb gewoond, ja. Ja, die vond ik echt de... Ja, werd je door verrast. Ja, daar werd ik door verrast. En zij heeft ook de debutantenprijs destijds gewonnen. Ja. Dat vind ik echt een goede schrijfster. En ook haar tweede boek vond ik erg goed. Dus ze is nu met een derde boek bezig. Dus ik ben vol spanning. Soms heb je een debutant die schrijft één boek en dan was het dat. Ja. Maar dikwijls schrijven ze meerdere boeken. En dan was je er vroeg bij. En dan vind ik het dan ook leuk om dan met name die boeken te kopen. En dan handtekening in het boek. Hè, want als de boeken gesigneerd zijn, dan gaan ze dus helemaal nooit meer uit de boekenkast. Dus, leuk. Ja. Hey, behalve lezen hou je ook heel erg van films. Ja. Ja. Je bent actief voor de Filmliga in Os. Je bent voorzitter van de keuzecommissie volgens mij. Ja, heb je goed. Dus jij kiest dan de films uit, zeg maar. Of samen met samen met we hebben een filmkeuzecommissie. En die staan uit 10 mensen totaal. En we bepalen met elkaar welke film we draaien dan voor de Filmliga. Ja, ja. Is het lastig om een film te bepalen? Want je hebt een bepaalde doelgroep voor ogen. Ja, een beetje smaken verschillen. Hè? Dus het is, dat is heel lastig. Dat is net als met boeken. Wat het ene een mooi boek vindt, vindt het andere niet bijzonder. En dat is met films natuurlijk precies hetzelfde. Ja, wat de ene mens mooi vindt, vindt de andere mens niet mooi. En daarom is het ook zo belangrijk dat er een keuzecommissie is bij de Filmliga. Want er zitten allemaal verschillende mensen met verschillende smaken en verschillende interesses. En dan met elkaar bepaal je welke film je dan draait voor de liga. Want kijken die films, heb je die film dan al gezien? Want je gaat eerst de film kijken en dan kijk je of het geschikt is voor de... Ja, we gaan ook altijd naar de filmbeurs in Den Bosch, in de Verkaderfabriek. Is maandelijks, nu natuurlijk niet, maar normaal is daar een filmbeurs. Ja. En dan gaan we met een ploegje daar naartoe en dan selecteren we dus de films. Ja. En onze stelregel is dat 3 mensen moeten de film goed gevonden hebben. En dan gaat hij door. Ja. Dus dat betekent altijd dat 3 mensen hem sowieso gezien hebben. Ja.
En bij twijfel wordt er een joker ingezet. Ja. Dus, ja. Want hoe, in principe is het zo één keer in de maand, geloof ik, ja. In de Lievekamp. En ja, op meerdere dagen wordt die dan vertoond, de film. Hè? Ja. Maar het ligt nu stil, denk ik, of niet? Ja, het ligt. We zijn even opgestart. Hè? We zijn vorig jaar maart natuurlijk. Toen zijn we stil komen te liggen. En vervolgens zijn we toen in september weer op kunnen starten met 30 mensen in de zaal. Ja. Dus toen hadden we uiteindelijk op een gegeven moment 24 voorstellingen. En dan hadden we nog niet genoeg, want wij zijn een grote club. We hebben 1400 leden. Zo. Dus wij zijn de grootste filmclub van Nederland. Ja. Dus na rato van het aantal inwoners. Ja, ja, ja. Hè? Want Amsterdam heeft natuurlijk veel meer mensen die naar de filmhuizen gaan. Maar ja, wij zijn ook echt een club. We hebben dus echt ook leden. Ja. En we zijn daar de grootste van. Dus op een gegeven moment, zelf met die 24 voorstellingen kwamen we er niet. Dus we moesten met Lievekamp kijken van in hoeverre kunnen we nog wat extra voorstellingen. Maar ja, volgens mij hebben we november, oktober nog een paar voorstellingen volgens mij. Toen lag het weer stil. En nu nog steeds. Hè. Even jullie weer afwachten wanneer het weer mag. Ja, ja. Ja, jammer natuurlijk. Hè? Ja, heel jammer. Ja. Ja, ja. Ja. Nou ja, ik gok een beetje dat we, maar ja, dat is heel persoonlijk hè. Dat is september misschien wel weer... Nieuwe seizoen. Nieuwe seizoen. En, voor mensen thuis die denken, daar wil ik wel bij. Jullie nemen nog nieuwe leden aan? Of, Nou ja, we hadden nu even stopgezet. Het hangt er natuurlijk af van, als we weer op mogen starten, van ja, hoeveel mensen mogen er in de zaal? Kijk, als we maar 30 bezoekers mogen hebben, ja, dan kun je nu op dit moment geen nieuwe leden aannemen. Ja. Want dan doe je de bestaande leden tekort. Ja. Dus even in de gaten houden dus. Maar mogen we dadelijk weer volle zalen dan... Want hoe lang de film Lieren bestaat echt al heel lang? 53 jaar. 53? Ja. Hoe lang ben je er zelf al lid van? Ik ben zelf lid vanaf 1990 ongeveer. Ja, dan heb je al veel films gezien. Ja, ik heb al heel veel... Ja, ik heb zelfs gepresteerd om vorig jaar met al die lockdowns nog 96 films te zien. Zo. Dus dat is best wel... bijzonder. Wel een aantal, hè? Ja, precies. Ja. Lezen, films kijken, nou, genoeg te doen. Wandelen. En wandelen natuurlijk. Kijk even naar de mensen thuis. Zijn er misschien nog vragen bij mensen thuis? Een vraag van Monica, als jij mij wil haken. Ja? Hoeveel boeken lukt het jou om tegelijkertijd afwisselend te lezen? Ik herhaal de vraag even van de mensen thuis. Hoeveel boeken lukt het jou om afwisselend tegelijkertijd te lezen? Ik lees het liefste gewoon één boek tegelijk. Ja? En soms gebeurt het wel eens dat ik meerdere boeken, maar daar gaat niet mijn voorkeur naar uit. Afhankelijk hoe goed ik het boek vind, dan kan ik het echt in een paar dagen uit hebben. Dus dan kan ik echt, ik heb nou het nieuwe boek van Walter van den Berg, Ruimte, heb ik nou gisteravond uitgelezen. En daar heb ik volgens mij 3 dagen over gedaan. Dan ben ik gisteravond in bed, ben ik weer begonnen met Sherry Duins, met het boek Afscheid. Dus, dan ben je echt een... je leest heel veel dus. Als je twee boeken in ieder geval per week leest. Ja, en ik heb er nu gewoon ook 10 van de bibliotheek thuis liggen. dus ik reserveer van tevoren altijd heel veel. En daarnaast probeer ik ook nog altijd boeken te kopen. Maar op een gegeven moment zijn de boekenkasten vol. Ja. Dus, en ik kan moeilijk afstand doen van boeken. Dus een huis vol boeken. Ja. Dus maar gewoon één boek tegelijk, het liefste. Ja. Okay. Maar wel snel achter elkaar weer. Ja. Ja. Nog andere vragen? Ja, er is zelf een vraag. Boekverfilmingen worden niet altijd goed ontvangen. Kan jij eens een voorbeeld noemen van een boek wat verfilmd is hier gezien? Of je vindt dat het een geslaagd resultaat? Leuke vraag. Ik herhaal hem even voor de mensen thuis. Boeken worden vaak verfilmd. Hè? Er zijn de meningen vaak over verdeeld. Of die dan geslaagd is, die film, of niet. Maar is er een voorbeeld van een boek dat verfilmd is? Wat echt, misschien dat de film misschien wat beter dan het boek was. Ik vond het boek Hersenschimmen van Bernlef. Ja. Dat vond ik echt geweldig verfilmd. Dus echt de moeite waard. Er zijn wat oudere film. Maar ja, er zijn wel oudere film. Voorbeelden. Away From Her. Dus ook zo'n boekverfilming. Die vond ik ook... vroeger was het inderdaad wat moeilijker. Hadden regisseurs toch wel moeite mee om boeken te verfilmen. Maar ik merk dat dat toch steeds beter wordt. Ja. Ik zit zelf even te denken. Ik kan ook even niks. Heb jij een voorbeeld, Thijs, misschien van een boek dat
goed is gefilmd? Nee, ik ben eerder een filmliefhebber dan het boek. Dus voor mij is meer de film dan het boek. Oké. Okay. Ja, ik vind een boek, daar kruip je zelf helemaal in. Ja. En dan maak je je eigen personages. En klopt. Daarom is het dikwijls ook moeilijk als je het boek gelezen hebt, om dan inderdaad naar de film te gaan kijken. Omdat in jouw hoofd zitten die... Al van de Da Vinci Code. Da Vinci Code. Die had ik in mijn hoofd, was die ongeveer hetzelfde als wat uiteindelijk in de film. Ja, die is Da Vinci Code wordt genoemd, maar die is inderdaad bijna 1-op-1 verfilmd. Dat klopt. Ja. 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 Ja, nou heb ik die niet gezien. Die staat nog wel steeds op het lijstje om eens een keer te doen, maar dat was één. Dat boek heb ik ook niet gelezen en ik heb ook de film niet gezien. Ja. Nou, we gaan er eens op letten. Ik heb ook even zo geen... Away From Her, dat vond ik ook wel een hele mooie... Wat is de Nederlandse titel van het boek? Ga maar opzoeken. Ja. Nou, het gaat over een dementerende vrouw in ieder geval. Dus dat klopt. Ja, die is echt heel mooi verfilmd. Ja. Als er verder thuis geen vragen meer zijn, we kunnen nog uren doorpraten, maar dat is ook niet de bedoeling. Nee. Dan ga ik even naar de prijsvraag voor volgende week. Want volgende week zit er ook weer iemand naast me. Het is overigens de laatste keer volgende week. Oké, want stopt het nu dan? Daar gaan we nog over verder praten. Okay. Maar in ieder geval, dit seizoen is nu afgelopen, want de lente gaat weer beginnen. Dan gaan de mensen weer lekker naar buiten toe. Oké, okay. Dus dan komen jullie van het najaar misschien weer terug. Dat hopen we. Ja, en anders met iets anders leuks, nieuws. Ja. Maar we hebben volgende week nog een voorlezer, dus de laatste voorlezer van het seizoen. Jullie mogen thuis weer raden wie dat dan is. En dan kunnen jullie thuis weer dit mooie osje winnen. Hij is echt heel leuk. Moet ik even een briefje erbij pakken. Even kijken, want het is een politicus met een passie voor films. Moet wel goed zijn. Moet goed zijn. Misschien wel lid van de Filmliga, dat weet ik niet. En hij waardeert ook erg de Bourgondische kant van het leven. En hij leest ook graag, maar wel voornamelijk thrillers en horror. Okay. Nou, spannend. Dus, mensen thuis mogen dan even nadenken. Heb je een idee wie het is? Ik zit heel hard te denken. Ja, maar... Ja. Politicus. Politicus, denk ik. Het zal wel een wethouder zijn. Ja. Dus, ja. Succes thuis in ieder geval. Het goede antwoord mogen jullie, zoals altijd... mailen naar mijn collega Annemarie op aba@nobb.nl. Thijs zal het denk ik even in de chat zetten. aba@nobb.nl. Dus volgende week donderdag om 10:00 morgens. Dan zit hij. Ja, dat kan ik wel verklappen. Ja. Want we hebben alleen maar mannelijke wethouders, toch? Dacht ik in ons. Volgens mij ook. Ja. Dus, het is een hij. Dus hij zit hier volgende week. Kijk even naar... We hebben alleen maar mannelijke wethouders, toch? Nee. Volgens mij wel. Dus, dan mogen we wel eens iets aan doen dan. Volgend jaar zijn de verkiezingen weer. Dus daar mogen we inderdaad iets aan doen. Ja. Bedankt voor het kijken weer. En dan graag tot volgende week donderdag. En jij natuurlijk heel erg bedankt voor jouw voorlezen hier. En voor de komst naar Os. Graag gedaan. Vond het leuk om te doen. Ja. Tot ziens weer in de biep. Ja. Als we open zijn. Oké. Nogmaals bedankt.